Goedendag, ik ben Rob Duin en ik ben fysiotherapeut bij de website Fysiotransplant. Onderwerp wat ik met u wil doornemen is het verplaatsen van wat zwaardere objecten. En ik wil deze stoel daarvoor gebruiken. Bij het verplaatsen kan je gebruik maken van tillen of duwen en trekken. Bij dit soort acties kunnen makkelijk blessures ontstaan als je het op de verkeerde manier doet. Blessures van nek, middenrug, lage rug of armklachten. Door op een aantal punten te letten, kan je dit zoveel mogelijk voorkomen. Eerste punt waar je op moet letten bij verplaatsen is dat je je rug een soort voorspanning geeft en dat je hem in een neutrale stand zet, lage rug. Dus tussen hol en bol in, dus tussenin, neutrale stand, en dan je diepe buikspier aanspant. Dat doe je door de navel in te trekken. Dus tussen hol en bol in, navel intrekken, diepe buikspier aanspannen. En dan creëer je eigenlijk een natuurlijk corset, wat een goede bescherming is voor die lage rugwervels. Tweede punt waar je op let is dat je een inschatting maakt van de zwaarte van het object. Nou, dit is niet een hele zware stoel, dus die kan je goed tillen. Bij een wat zwaarder stoel zal je eerder de keuze maken voor duwen en trekken in plaats van tillen. Ook een punt is of je goed grip kan hebben. Nou, bij deze stoel heb je heel goed grip, goede leuningen waar je goed aan vast kan houden. Maar objecten waar dat niet zo is, stoelen waar je die moeilijk kan vastpakken, kies dan eerder ook weer voor duwen en trekken in plaats van tillen. Object goed dichtbij houden is van belang. Dus als je het tilt, dat je het zo dicht mogelijk, dus je knieën aan weerszijden van het te tillen object zijn zetten, je buigen, dichtbij houden. Want als je hem verder van je afhoudt, dan wordt hij zwaarder, meer kans op blessures. Dichtbij houden dus. Op deze manier. Kortom, dichtbij staan, knieën aan weerszijden van het te tillen object. Lage rug in een stabiele stand tussen hol en bol in. Diepe buikspieren aanspannen. Zorgen dat je goed grip hebt. Rug recht houden, knieën buigen en strekken, tillen en draaien. En op deze manier weer neerzetten. Bij het draaien, niet op deze manier draaien, maar dus met een rechte rug. Dus met kleine pasjes. Want als je draait vanuit je rug, vindt er een verwringing plaats van die lage rugwervels, waardoor ze ook eerder geblesseerd kunnen raken. Dus knieën buigen. Rug recht, tillen en weer neerzetten. Schuiven, ook weer hetzelfde. Voeten goed neerzetten, knieën ernaast. Ook weer spieren aanspannen en gebruik maken van je eigen lichaamsgewicht. Met een lichte stoel is het niet echt nodig, maar met een zware stoel goed gebruik maken van je eigen gewicht. Als laatste wil ik nog aangeven dat het van belang is rustig te doen, rustige beweging. Dus geen explosieve beweging. Dus een rustige beweging om zo ook weer blessures te voorkomen.